Ik wil wel dat de meesten zo'n fototoestel hebben of zo. Ja, en dan wat film je. Ja. Ja, en op YouTube zetten. Ja. Geweldig. Zo. Jasses. Het is smart. En dat is het net. Maar is dat varuitverwarming? Maar blijkbaar doet hij het nog net. Ik krijg geen idee waarom het net eens meer wordt. Ja, hoppakee. Grappig is, ik ben dus in de buurt van Christellik. En nu ben ik bij de Sanidump, want een vriend van mij die werkt bij de Sanidump. Sterker nog, hier is je de baas van de Sanidump. Zullen we zien wat dat is? Hé jongens, doe je dat nou jongen? Ah, goeiedag. Wat mooi is weer een beetje. Ja, wat gezellig. Wat is gedaan? Wat wist je van? Wat we drinken hadden net. Een Frieske vlogger. Hallo. Lem krijg nog jouw kantje meer hoor. Nou, je herkent in het gezicht als een gezicht. Ja, ja. Ik ben wat gielig allemaal, hè? Sorry? Ja, dat is een beetje ziek, joh. Ja. Ja. Volgens mij wel in temperatuur, joh. Dat ging wel goed. Jongen, leuk jongen, dan werk je dus bij de Sanidump. Ja. Ja, Maar wat dorst dan? Kun je wat zeggen was dorst? Hoe dat er in je werk gaat? Ja, wie adviseren hier meesken, hè? Maar die wil graag een nieuwe badkamer hebben, of tegels, of wc's. Okay. Nou? Dan gaan we een rondje door de zaak hier en dan ben ik weer voort. Ja, dan ben ik weer voort. Ja jongen, ik ben gewoon aan het werk, hè? Ik kan net samen horen wat binnen die Wacht aan. aan het Bart loopt. Is je zelf niet aan dan? Ik moet zelf ook wat tegels, hè? Zei dat ja. Hè? Zelf inleggen? Is je nooit verkeerd ben? Nee, wat is dit joh? Ik probeer precies wat ik wat verkeerd ben, hè? Die al verkeerd ben. Oh ja. Je bent toch bekend met de sunshower? Wat met de wat? Met de sunshower? Nee, wat is dat? Sunshower? De vraag ik maar er even niet steken. Ah jongen, je bent hier in wetter toch? Wat is dit dan? Oh jongen, dat is al een hit jong. Of dan een spierpje naast, een beetje heerlijk. Wie is vorige week heel lekker schoen op... Wat zei je? Wie zit er... je vorige week is net zo fit, had je? Nee, klopt. Nou, dan is het lekker even voor de spieren en zo. Oh? Ik viel een kroket in zo'n warmhout dingetje bij de Febo. Maar goed. Geweldig. Dat weer bij de Sanidump bij Martin. Nou, bij zijn Bart. Hij is al de kleerzetten ook voor de lunch. Nou, bij zijn jongen. Dan krijg ik nog een avocado. Zie? Thumbs up if you like avocados. Het is mijn salaatje, hé. Het is mijn salaatje. Maar goed, de lunch had West. En over het hier moet werk te gaan. Ik moet namelijk naar Jervingen. En net samen naar Jervingen. Ik moet naar SC Jervingen. En uw droom komt vanmiddag. Oh ja? Zeker. Met elkaar, hè? Wat gaan we ermee doen? Drone. Drone. Lekker drone. Lekker drone. Nou best, dan ik moet nog een foto, want ik heb de auto hier voor te staan. En dat kost wel €4,60 per 12 uur. Dus en het kaartje rent nog ook. Ja, joh. Kaartjes. Huh? Kaartjes. Kaartjes? Kaartjes. Wat voor kaartjes? Keer kaartjes. Ach, man. Geweldig. Onderwijs naar Jervingen, hey. Bij zijn oog. SC Heerenveen. Maar het is ook echt een favoriete club, vooral in Friesland. Ja, ik vind het mooi het Cambuur goed dat. Ik vind het mooi dat Jervingen het goed dat. Het is toch machtig mooi dat alles in de provincie goed dat. Dat is toch machtig. Wow, museum, wat een stadion. En jongen hebben we een lied statief. Ja, een lied statief had ik erbij. Ja, leuk. Ja, is dat wat voor jou of net? Dan film je gewoon wat je de hele dag doet. Misschien wat voor jou. Je hebt jouw camera en dan... Nee, nou dat... Nee? Jongens, zo bekend ben ik er mooi. Kom je hier Maar met dit die- is jouw beroep? Ja, dat is mijn beroep, ja. De haske. Geweldig. Is het alweer vrede, hè? Hey, Eindelijk, man. eindelijk, hè? Echt, we hadden een lange wachtje maar zo'n dagen. Oh, Ja. ik ben even onderwijs naar een opdrachtjouwer. Om een opdracht te krijgen. Voor iets. Dat is tas mij. Hè? Dat is tas mij. Nee, wat dan? Ik heb die opdracht voor niet meenemen. Nee. Ja, het is wel mooi, want het is wel een beetje een trip down memory lane hier. Hè? We komen aan in de Grote Kerkstraat. En, machine, hoentjes.
Nee, toch? Die ben geen puppies, toch? Nee hoor, 5 of 4 jaar. Oh, dat valt wel. Ze worden niet groter, het zijn de kleinste tekkeltjes. Of jouw Joost net zo vol eten. Nou, dat was alleen maar dit. Hè? Ja. Oh. Ik zei al. Ja, je is wel enthousiast. Nou. Die is altijd verteld. Ja. Van, als ik 40 koppen krijg, dan is 3 meter, is die een hond. Net bezocht. Geweldig. Ja, nee, een dikke pre-rolls hadden ze ervoor nog 1 miljoen weergehaald. Wat is er man? Zo hè. Ja, op een woord ding spelen. Heel uitgestrekt, heel de vlaktes, maar niks. Oké. En bij mensen die keelzang gaan. Keel zo, jongens. Oh, daar ging er. Is het nou nog Doe dat, joh. Is het van yes, dat is? Nee, ik ga het proberen. Nee. Nee. Ik ben Alexander, ik kom mijn stage in bij Eduard en Eem. Nee, en Jelle hier, ja. Ja, hier, hè? Ik doe de opleiding Film en Media op Neushoorn, dus... Fucking irritant, maar die moet concentreerd zijn. Ah, we slaan het op jou. Let dat even zeggen! Ja, Ja, precies. Keep up the good work, zo zei je, hè? Ja. Keep on rocking in the free Keep on rocking in the free world. Nou, mensen, we hebben een leuk filmpje gevonden. Doe dan een toem omheen. Keep on rocking in the free world. Dan toem omheen. Als meisje en abonneer je dan op een Friese Vloggen. En dan zoek je de volgende keer weer. Of net, want ja. Ja, Just wel je- weer een keer. Ja, maar juist weer doet direct een datum hè, van de Ja. vriendin. Dus ik dit zit is in allemaal- overtijd. Dit zou samen als laatste vlogwijze kennen. Jawel. Maar dan neemt zo door, toch? Ja. Dan neemt zo de oren net. Ja, dan wil ik een baard groeien. Dan haast al. Doe ik een petje op. En dan zeg ik van geweldig. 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 Die slaat al in trouw, het idee. Oh man. Mooi toch? Nou, dat is wat een gek vlogje, maar ja. Ja, wat je de oude uitkomt hè, de komende dagen. Veel spannend hè? Kan ook maar gebeuren hè? Ik ga geen idee ook voor wat je maakt, jong. Idee, jong. Nou, dit mag luisteren. Als hij aan het geboren is, dan mag Ja. dit gewoon elke dag draaien voor die band. En dan? Nou, dat vind ik fantastisch, joh. Dan krijg je echt een soort van Mongoolse keelzangend band. Heidi, Heidi. Heidi. Kom. Geweldig.